De chocoladeletters wijzen de weg vandaag in Sittard Geleen, waar 31 jaar geleden het familiebedrijf Tasty Presents het levenslicht zag. We maken eigenlijk van gewone chocolade exclusieve geschenken, gepersonaliseerde geschenken. En dat gebeurt hier door meer dan 25 medewerkers ondertussen. Ik was eigenlijk van origine wijnimporteur, dus ik ben geen dozenschuiver. Ik zoek altijd naar iets waar iemand zegt van hey, wauw, dat is waardering. En dat is eigenlijk precies de kern van wat wij doen. Wij leveren waardering. En dat levert Harry ondertussen ook met zijn dochter en zijn zoon in het bedrijf. Marco kreeg het ondernemerschap van vader en moeder met de paplepel ingegoten. Want als handballer bij de Limburg Lions nam hij al regelmatig teamgenoten mee in de productielijn. Er zijn ook genoeg dagen geweest dat wij inderdaad met de jongens van het handbal, met het hele team, orders stonden weg te rammen daar. En daarna, jongens, we moeten snel de wedstrijd. Hup. En dan gingen we snel onze wedstrijd doen en dan gingen we weer terug. Snel werken. Kun je je op de werkvloer een ruzie veroorloven? Dat is natuurlijk altijd moeilijk in een familiebedrijf. Maar bij vader, dochter en zoon Timmers gaat dat vooralsnog heel goed. Voor mij had het niet gehoeven. Als ze ergens anders waren gaan werken, zoals mijn dochter een aantal jaren heeft gedaan. Vind ik ook prima, dat zou ik ook toegejuicht hebben. Alleen, ja, het heeft wel wat om met je eigen familie te werken. Ik vind het gewoon heel erg prettig. Maar is het niet moeilijk dat je thuis ook meeneemt naar het werk en het werk naar huis? Nee. Ik kan mij redelijk makkelijk afschakelen als ik thuis kom. Het is wel inderdaad wat pa zegt, als je aan de keuken staat dan, met elkaar, dan praat je toch veel over de zaak. Maar ja, dat is niet meer logisch. En die boodschap kan Marco ook in chocolade vertalen. Want sinds kort wordt de Belgische chocolade ook beprint. Ik hoop het. Ik hoop dat we er iets van gemaakt hebben waar op voorborduurd kan worden.